je het vier, bloed doe je en je het voort. Want mijn hart, dat is verstoord. En du bist alles wat ik haal. En mij een oor, ken ik net daar. Ik wil die, alleen het voor mij. En ik hoor toch, zag van die. En als de voort is, nou dan is het die. Want ik vind, doch oorgenien, dit meer dan, zo'n prottodocht. Nee, van die kreeg ik nooit meer nog. Mooie uren en mooie uur, geen het voor, nee geen het vier. Rode jaren, geen het voort, want mijn hart, dat is versport. En dood is alles wat ik had, en mijn oor ken ik net daar. Ik wil jij alleen van mij, en ik hoor dat zo van mij. En als de voor is, dan is het die, want ik vind dat zoals je niet. Niet mij dan zo'n grote dood, nee van mij krijg nooit meer op. Ja, Claire. Zoer het weer Hanneke, want ik vind het helemaal dreig. Dit wordt een hit. Wordt het een hit van? Ja, dan mag je gewoon ervan uitgaan, dit wordt een hit. Maar, nou ja, Het is dan uniek dit. Het is dan een uniek feestje. het is wel een mooi Christfeest dan, hè? Ja, Het is hartstikke. toch wel geweldig. Hé, maar dat woonskip, dat is dan leuk om dat nog te zien. Ja, Ja, hè? ik zeg die vertel ik aan heel Friesland daar maar uit zijn dak krijgen. Alles wat ik had, is mij.
Iedereen showt. Ja, hè? Ja. Ja, die vriend kan weer Harkema's boys. Harkema's boys, hè? Ja, daar kan ik feest vieren. Ja, maar die dochter van mij ook. Waar bent u? Ik ben Papelond. Papelond? Ja, uit Droegenham. Was er ook, ik werd er ook raar weer. Schitterend, hè? Ja, hè? Dansen en mooi, hè? Ja. Hoe lang zullen we worden, jongen, dit versje? Nou ja, dat kunnen we wel even door. Maar wij juist maar gewoon wat terug. Ik kan nu het schelen. Het is toch Christ. Yeah.
maar een beetje. Een boekenmandje. Waarom deze muziek? Waarom deze muziek? Het slaat aan bij het publiek. Het is Friestalig. Ik bedoel, je bent in Friesland, dus dan speel je Friestalige muziek. Ik bedoel, het mag toch, ja, dat bestaan een beetje. Oh nee. Nou, Ik vind het wel leuk, ook even terug te gaan. Ja, Moest nog wat vertellen? ja, helemaal. Nou, nee, ik bedoel maar, nee, dat moest zo beginnen. Dat kan doen. Over een Heerenveen. Oh ja, nou, door beneden. Ja, Jan, lees me trouw in of hij rent nog steeds. Let een stukje jaren. Wat best wel leeg, lekker ries in december. Ook geen essentieel, laat het mij aan. Zij iets weer doen. Is dat een woord? Dat kan niet. Hoe stel je ervoor? Ja, er zijn al geweldige clubs hier in Friesland. Heerenveen, Cambuur, Harkema's Boys. Ja. Dat niet. Ja, hè? Nou, ik met die Cezar.
een verstand van voetbal, ja, maar ik kwam alleen maar van de training uit. Ja, kijk. Ja. Ja, maar dan krijg ik meestal jongen. Ik zong bij alle Ja, hè? Ja. Alle lieden volle vreugde. Ja, als de mensen maar willen hebben, dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja, ik zong, ik ben Cambuur, overal. Ik zong altijd, aan het eind van de jongen zong ik het Fries Volks. Ja, niet. Je mag daar een noemen met zo'n harken met zijn voorstellen. Die leuke een Nederlandstalig club. Nou, dat vind ik niks. Dat maakt niet. En dan kun je net een mooie tekst schrijven. Toch is van nou, de mem van Doutsen, dacht ik eerst nog wat dat nog, maar het is een hitbeurt. Hoe is het mogelijk? Hoe is het mogelijk? Ga je dat?
Ja, je kent het een woonschip. Nee, dat is natuurlijk. Ik snap trouwens net dat je nooit nummer 1 stiet. Wel, Dat doet hij. Het is een woonskip. Die mag het nummer 1 in de top 100. Ja, maar dat hebben ik Nederlanders hebben dat. Maar het is een weer gebeurd verhaal. Ja, zeker. Het is een echt reality-fest. Het is, ik praat Fries. Ja, dat is zo leuk. Ik zou Leeuwarders praten. Je wist ook op zijn pees. Eerst modder. Ja, ik kom vlak bij Peers in Moorderdam. Ik ben nu de Kruilers. En de groen is dat direct. Nou, ik zeg, ik vertel ik had graaien wou. Ik heb graaien wou altijd, jongen. Dus ik ben daar mooi op van zijn raap. Neem je een keepje, hè? Nee, want ik drink al die melk in. Ik maak geen bier hebben. Nou, we hebben omreden en zo. Maar ik ben heel best om soepen, maar dat hier zie ik niet. Ik maak graag wat soepen, maar
Maar ik kreeg een glas te molken, dat doe ik net. De koeien staan boeten, maar die konden aan het molken worden. Dat ik zei, ja, nou maar even later. En Romy kwam gewoon maar een koffertje in een hele grote Amerikaanse autokamer erom. Ze zei, wat zit je hier? Nou, ik mag wel even door die installaties, jongen. Ja, en ik doe toen nog alleen. En ik sjouw en tillen en Romy stuurt. Ja, ik vond het wel.
Zoals er elke keer aan herinneren, terwijl er genoeg een keer een mens vanuit zit. Ja, nee, maar dat Ik ken Han ook. Die had vroeger ook een rijder geweest. Vroeger ook door drinken. Maar hij, Ja, maar zij weer, toch zei ik Eastclub zitten. waar? Oh, dat Ja, die hadden breder in zitten. Ja, ja. Duitsen die krijgen nog niet zo pop. Dat je als een Christ bent, zo. Ja, en dat ik niet maar goed zien in afdraaien wanneer dat ben. Voeten over. Ja. Maar ze is nog krijgen niet trouw, dus dat nog. Ja, Waar? Dat wisten ze net. Juist weer op de radio. Ja, we willen nog iets. Maar, Amsterdam. oh, is in Amsterdam trouw? Maar dat doen we wel tweede hier draaien. Dan als we misschien Hij is al weg. is dat bij. Ja. De zanger, drummer of
terecht? Vocaal ondersteuner, zanger. Hij gaat naar Robert in de ronding. Zo een beetje. Ja. Eigenlijk, ja, nou zie je eens keer met een bed. Als we traineren moet draaien. Ja, nou, zo zo hoor. Ja, zo wat. Bedankt. Daarvoor. Wat dit verteer. Oh ja, nou, heel erg bedankt. Voor dit partij. Voor dit ook. Het is er wel een kerstfestje, dan moet je even gedragen hoor. Ja, nee, maar Stravelte is nou heel wat gebeurd. Het is eigenlijk nog helemaal over sluiten en eindoefening.
het is wel hartstikke leuk en gezellige feestjes. Ja, En je maakt hem eigen geluid. ja, dat klopt. En ik ben trots dat Ik snap trouwens niet meer leven lang ik zong. En ik bedoel, maar nou ja, Fabio, ik heb wel zingen, maar ik moet dat zeggen. Nou, niet dat je zegt, even nou die man heeft een wereldster of zo. een halve octaaf. Een halve octaaf is het bij mij. Op een vlak daar heb ik het ook zien. Nou, In de goeie tijd. in mijn goede tijd, dat ik ook fjouw. Ja, lekker en heel. Ik heb Joruf. Ik jou er gewoon alles, maar dan gaat het om heel horen, denk ik. Ik vind het helemaal direct.
want ik vind het helemaal direct. Dit wordt een hit. Direct. Dit wordt een hit. Wordt dit een hit van? Ja, dan mag gewoon ervan uitgaan, dit wordt een hit. Direct, maar nou ja, Het is dan uniek dit. direct. Het is dan een uniek versje. een mooi krietversje, hè? Ja, Het is hartstikke. toch wel geweldig. Direct. Zoek ze hoor. Jan? Ja, dat is ook zo wat. Zo. Nou, we hebben genoeg lul, toch? Ja, Niet aan. zak en door. Doe dat ook. Klaar. Hey, papa. Is dat papa net van Strawelte, die neef van die? Mooi. Dat is erg vanaf.